William Kruisinga lanceerde vorige week zijn nieuwe nummer. De volkszanger uit Venray krijgt uit verschillende hoeken goede kritieken op. Wij horen bij elkaar. Heel positief, gelukkig. Ja, het was wel best wel spannend. Een hele nieuwe weg ingeslagen natuurlijk. Dus nee, hij gaat echt super bij de radiostations. Mensen pakken het goed op. Dus ja, nee, dat is hartstikke super. Ja, en ook in deze tijd willen we natuurlijk positief blijven. Hè? Het nummer Wij horen bij elkaar. Ja. Waar staat het nummer voor? Nou, dat is een nummer van mijn speciaal geschreven door Piet Ponsen. Ik zei, nou, ik kan Nederlands, een levenslied, daar hou ik van. En ik zeg, ja, ik wil een nummer van mijn vrouw een keer. Dan kijk ik in haar mooie blauwe ogen. Zij is mijn vrouw, zij is een deel van mij. Want ja, mijn vrouw die brengt me overal in, naar radio-interviews en zeg maar, en artiestenavonden, flyers regelen. Alles doet ze voor mij, alles wat met mij te maken heeft, dus zij dan allemaal regelen. Ze krijgen ook de mails. Dus een soort manager, zeg maar. En ik had zoiets van, ja, om haar toch te bedanken voor alles wat ze voor me doet. Want ze is ook mijn vrouw, ze is ook moeder. En ze heeft ook nog werk. En dan krijgt ze mij er nog bij. Dus ik had zoiets van, ja, ik wil toch wel haar bedanken. En iets speciaals voor haar laten maken. Ja, dat de mensen dat ik aan de mensen dat mee kan geven. En dat de mensen er ook iets aan hebben. Want het is niet alleen maar voor mijn vrouw, het kan voor iedereen zijn. Maar ja, ik heb het eindelijk voor mijn vrouw gemaakt. Ja, want de clip is opgenomen in de bossen van Wellerlooy, hè? Ja, klopt. Met vrouwen en kinderen erbij. Ja. Je bent wel een echt familieman. Ja, ja, ik ben een hele familieman. Ook voor vrienden en familie ben ik hartstikke goed. Ik ben altijd eerlijk en oprecht. En als ze goed voor mij zijn, ben ik ook goed voor hun. Maar ja, ik had zoiets van, ja, ik heb een nummer voor mijn vrouw gemaakt. En mijn vrouw die is eigenlijk niet zo van, ja, ik wil op de voorgrond. Die wil eigenlijk een beetje meer op de achtergrond blijven. Snap ik ook, want ja, ik ben artiest, ik doe zingen. En ik had zoiets van, ik zei tegen mijn vrouw van, ja oké, nou heb ik een nummer voor jou. Dat is dan wel speciaal. Ik zeg maar ja, daar moet ook een videoclip onder. Ik zei ja, ik zou het toch wel heel tof vinden. Ja, mijn kinderen komen erin voor. Je gaf mij 3 kinderen. En ik had gewoon zoiets van ja, mijn kinderen komen erin voor. En ook voor mijn vrouw, want ik zing hem voor jou. En ik zeg ja, hoe leuk is het dan om dan niet als gezin dan een videoclip op te nemen. Ik denk er nog wel over na. Ja, mijn kinderen die vonden het, ja, die hoorden het daar en die vonden het hartstikke super. En die zei, papa, wij willen dat wel doen. En ja, mijn oudste zoon die had zoiets, ja, die houdt niet zo van camera's en die had zoiets van, nee, ik wil niet. Toch ook gedaan. Die vond het toch ook wel leuk met zijn vriendjes en zo om dat te delen. En toen zei mijn vrouw, ja, ik doe het gewoon. Dus ja, zodoende hebben we het toch met z'n allen gedaan. Het duurt nog even voordat je in het echt te zien is als je op de planken staat. Hè? Ja, want optredens zitten er voorlopig nog niet in. Nee, daar zit er gelukkig niet in door de corona, helaas. Ja, het is gewoon een hele moeilijke tijd, coronatijd. En ja, ik zeg altijd maar zo, als je elkaar liefde geeft en ik heb een gezin bij mij en familie en ik kan ze spreken, ja, dan gaat het met mij goed. Maar ja, we moeten met z'n allen toch best wel even het beste van maken. En ja, natuurlijk bij de radiostations gaat het goed. Natuurlijk wil ik liever me goed promoten, ook met artiestenavonden, cd-presentatie en allemaal zulke dingen. Want ja, dat hoort er normaal bij, als je een single uitbrengt. Maar ja, dat gaat nou allemaal natuurlijk niet door de maatregelen en door die dingen. Dus ja, dus het is dan nou alleen maar promoten op Facebook, YouTube, Spotify. En toch zoveel mogelijk delen. Af en toe een keer livestreamen. En en dan zo je nummer promoten. Ja, natuurlijk hoop ik dat we snel weer op de planken mogen gaan staan. Ja, dat ik het kan doen op de tribune.